Hoi, welkom bij het Heartbeat Café. Ik ben Daniel en ik zit hier vandaag met Samuel. Samuel is 6 jaar lang zendeling geweest op Curaçao. En je bent ook evangelist, radicaal tot geloof gekomen. Je hebt een bijzonder verhaal. Maar Samuel, we kennen elkaar een paar jaar via Facebook. Ja. Jij hebt al met me gedeeld dat jij een heftige ziekte hebt. Mm-hmm. En vandaar dat je ook misschien wel volgens natuurlijke maatstaven terecht bang moet zijn voor de dood. Doodsangst. Jij hebt veel ervaring met doodsangst. Daar gaan we het vandaag over hebben. Ja. Wil je dat over delen? Jazeker. Ik heb dus een erfelijke ziekte. Dat is het syndroom van Marfan. Dat is een bindweefselafwijking. Het is dus een erfelijke ziekte. Ik heb het van mijn moederse kant. Mijn moeder is daar aan overleden op 27-jarige leeftijd, toen ik 3 was. Zo. Mijn broer die had het ook. Die is overleden toen hij 22 was. Ik was toen 21. Hij was 1 jaar ouder dan ik. Op mijzelf, met name het overlijden van mijn moeder, heeft wel heel veel impact op mij, op mijn leven gehad. Gewoon als jeugdige, in mijn kindertijd en in mijn tienertijd. Ik heb zelf behoorlijk geschopt tegen alle dingen aan. En ik heb zelf die ziekte dus ook. Heb daardoor al behoorlijk wat beperkingen. En wat houdt die ziekte dan precies in? Nou, het is een bindweefselafwijking. Een van de belangrijkste dingen waar het invloed op heeft is je aorta en je slagaders. Dat is een dikke bloedbaan, hè, bij je hart boven. De levensslagader noemen ze het ook. De aorta die komt aan de bovenkant van je hart komt die eruit en die gaat dan met een boog naar beneden. Bij het syndroom van Marfan, door de slechte bindweefsel, krijg je telkens een soort van, noem het maar even, een bobbel in je aorta. Vlak voordat je een klapband krijgt op de fiets, heb je altijd eerst een bobbel in je band. Mm-hmm. En zo'n bobbel krijg je dus in je aorta en wanneer die dus knapt, dan sterf je. Zo. Als die niet op tijd bij en het dat kan dan ook zomaar gaan? Je voelt het niet aankomen, je hebt niet een ziekbed eerst of zo. Het gebeurt, wanneer ze het niet weten, wanneer je niet onder controle bent, dan komt het geheel onverwacht. En dus in theorie zou je elk moment kunnen sterven in principe? In theorie, ja zeker. Zo. Ja, ja. Ik ben ook al meerdere keren zelf voor de dood weggehaald. De dood van mijn moeder is heel onverwacht geweest. Mijn broertje was net geboren. En 10 dagen na de geboorte van mijn broertje Benjamin is mijn moeder overleden. Wow. Mijn vader is een half uur daarvoor nog bij haar op bezoek geweest. Niemand had dat zien aankomen. Dat was wel, zoals ze lag op dat moment nog in het ziekenhuis. En was ze zelf ook gelovig? Mijn moeder was zeker weten hartstikke gelovig. Was een radicale vrouw. Deed ook aan evangelisatie. Was maatschappelijk heel betrokken. Dat lijkt me dan altijd best wel een diepe indruk achterlaat. Als je zo radicaal gelovig bent en helemaal ook gelooft dat God je genezer is. En dan plotseling, ze is er niet meer. Ja, echt. Het was een behoorlijke shock voor heel veel mensen. Kijk, als baby heb ik dat niet zo heel bewust meegemaakt. Dus ik kan er niet zo heel veel gek veel over zeggen. Alleen van de dingen die ik heb horen zeggen. Maar buiten dat, mijn broer, dat was ook heel onverwacht. Hij was gewoon aan het zwemmen, baantjes aan het trekken in het zwembad. En in één keer zonk hij naar de bodem. Zo. En dat is gewoon gigantisch erg. Hij was net 1 jaar getrouwd. Dus zijn vrouw is dus al heel jong weduwe geworden. Het heeft een grote impact gehad op heel veel mensen. Zelf was ik zelf nog behoorlijk zoekende. Dat moment in je leven. Ja, zeker. Want jij bent nu 40? Ik ben nu 41. 41. En ik ben tot kering gekomen op mijn 25ste. 25ste, daar gaan we het later nog over hebben. Daar gaan we het later nog over hebben. Maar op je 21ste dus, toen je broer, of op je 20ste, was je broer 21 en toen stierf je van in één klap. Hij 22, ik was 21. Ik heb zelf dus ook gewoon die aneurysma's, die bobbel zeg maar in je aorta. Ik heb in totaal al 5 open hartoperaties ondergaan. 5? Operaties aan de aorta. Dat is bizar veel. Ik denk dat 90% van mijn aorta is dus al vervangen. Met een kunststof buis van Teflon. Zo. Ik heb op dit moment, gewoon as we speak, heb ik nog een aneurysma in het slagader naar mijn rechterbeen. Dat is zo'n uitswelbobbel, hè? Ja. En dat is eigenlijk gewoon een tikkende tijdbom, zo kun je het wel noemen. Wauw.
Dus, want wat gebeurt er als het barst? Dan komt je bloed dus tussen je organen in plaats van op de juiste plek? Of? Dan bloed je van binnen leeg. Oh wauw, inwendige bloeding als het ware. Maar ik heb pas geleden nog, 5 november was dat, een onverwachte operatie gehad aan een ander aneurysma. Die geheel onverwacht gekomen was. Het was wel een spannende operatie, want er was ook een hele grote kans op dwarslesie. Heeft te maken met, er zijn ook vertakkingen naar je ruggenmerg. Die het ruggenmerg van bloed voorzien. Ja. Nou, maar als ik dit zo alles hoor, dan heb je eigenlijk heel veel reden om bang te zijn voor de dood. Ja, absoluut. En elk moment menselijke kan je, wijze gesproken, en menselijke ja. wijze kan je elk moment sterven. Hoe ga je er dan als christen mee om? Ook als predikant, ja. hè? Je gaat ja. mensen voor in het woord en in geloof. Ik ben ervan overtuigd. En dat is ook een van de dingen waar ik gewoon op steun en waar ik mijn kracht uit haal. Is dat God mijn leven in zijn hand heeft. Hmm. En hij bepaalt over mijn leven. Ik heb niet het laatste woord over mijn leven. Artsen hebben niet het laatste woord over mijn leven. En ik ben ervan overtuigd. Ik ga pas naar de Heer wanneer hij mij thuis roept. Amen. Daar ben ik van overtuigd. En Gods woord die bevestigt dat ook. Hè. We zijn geborgen in zijn hand. En er gebeurt niks buiten zijn wil. Ook gewoon op de momenten dat bijvoorbeeld wanneer je zo'n operatie hebt, je moet echt leren loslaten. Want je hebt geen controle. Nee. Je wordt in slaap gebracht. Maar ook gewoon voor de operaties. Je weet dat er zo'n tikkende tijdbom in je lijf is. Dan kan ik uit angst mijn leven wel gaan helemaal beperken en mij zorgen gaan maken. Maar die zorgen en die angst, die brengen mij niks. Die brengen mij geen leven, die maken mijn levensduur niet langer. Die voorkomen de operaties niet, die voorkomen helemaal niks. En angst kan gewoon echt je vreugde dus roven in het leven. Je hebt dus geleerd dat angst heel vaak helemaal geen nut heeft. Angst, weet je, angst mag er soms echt wel zijn. Hè? Ik zeg echt niet dat ik mij nooit geen zorgen heb gemaakt. Maar ik weet wel waar ik naartoe kan met mijn angst. En ik weet wel dat ik, hè, de Bijbel zegt ook, we mogen al onze bekommernissen, al onze zorgen, mogen we op hem werpen. En zo heb ik geleerd om gewoon mijn zorgen en de dingen die mij soms dwars zitten of die aan me knagen, om ze niet bij me te houden en me te laten opvreten, maar om ze gewoon bij hem te brengen en bij hem te laten. Want zoals ik al zei, hij heeft het laatste woord. En wat wil je dan zeggen? Dus als kijkers misschien hier naar luisteren en ze herkennen dat misschien wel, een bepaalde doodsangst. Sommige mensen zijn heel erg bang voor de dood, ook al hebben ze misschien niet eens een ziekte. Ja. Maar wat zou je tegen deze kijkers willen zeggen die heel bang zijn voor de dood? Ik denk tips dat, of zo? Het is sowieso wel een relevante vraag momenteel, hè, met corona die rondgaat en mensen die toch ook daaraan sterven. En er zijn ook zelfs gezonde mensen die heel bang daarvoor zijn. En ik denk dat we boven alles gewoon bewust mogen zijn van dat we een God hebben die voor ons zorgt. En dat wanneer je een kind van God bent, wanneer je bewust voor Jezus hebt gekozen, dan mag je echt weten dat je in hem geborgen bent. Want de Heer Jezus, hij is de weg, de waarheid en het leven. Weet je, hij is onze bron. Hij is datgene waar we uit mogen putten. Dus ik ben ervan overtuigd dat wanneer je voor Jezus hebt gekozen, dan is jouw leven in hem geborgen. En hoef je je geen zorgen te maken. Amen. Ja. Ja, want dit is een vers die hierover gaat, maar er zijn nog heel veel andere Bijbelgedeeltes die hier wat over te zeggen hebben. Hier haal je moed uit. Maar ik wil dit toch gewoon met jullie delen. Wij zijn dus Gods kinderen. Toch zijn we zwakke en sterfelijke mensen. Jezus werd mens zoals wij en hij is gestorven. Alleen zo kon hij de duivel vernietigen die de macht had over de dood. We waren ons hele leven bang voor de dood. Maar Jezus heeft ons van die angst bevrijd. En zo geloof ik ook gewoon van dat als mensen rondlopen met angst voor de dood, Jezus wil je bevrijden. Jezus wil jou bevrijden van die angst die jou niks gaat brengen, die angst die jou gevangen houdt, maar hij wil jou leven en overvloed geven. Daar ben ik van overtuigd. En van daaruit leef ik ook en daarom laat ik ook gewoon mijn leven niet beperken door mijn lichamelijke mankementen. Amen. Yes. Dankjewel. Ik zie nu al uit naar de volgende afleveringen. Yes. Die komen binnenkort online. Zorg ervoor dat je ons blijft volgen. En like de video, deel de video. Het is goed, het is waardevol. Want dit is gewoon ontzettend bemoedigend. Ja. Dankjewel en spreek je binnenkort weer. Jazeker.